Hebben jullie hem een beetje gevolgd weer de laatste tijd? Die Jan Paternotte van D66. Vrienden, ja, ik moet jullie even op de hoogte brengen. Jullie hebben natuurlijk ook niet altijd tijd om het allemaal bij te houden. En ja, ik wel. Ja, maar hij was weer bezig. Ja, want die Dylan van VVD, die schreef op Twitter een berichtje. En dan zei ze van, ja luister, ik heb meegedaan aan het programma Assembla op tv. Om te praten over bedreigingen van politici en allerlei andere mensen. Want dat is een bedreiging voor de rechtsstaat. En toen reageerde gelijk Paternotte. Ja, dan moet je opletten wat hij dan zegt. Hè. Hij zegt, als je echt staat voor journalisten en voor de rechtsstaat, zegt Paternotte, hou dan op met de PVV uit te nodigen om een kabinet te vormen. Ha, ja, hoe durf je? Ja, hoe durf je, Paternotte? Dat is toch ook een enorme vervuiler, is het, van de politiek. Ja. Oh, die Tjeerd de Grote, die heeft daar ook last van. Maar hij ook, die Paternotte. Ongelooflijk zeg. Wat een huichelaar. Ja, kan je het nog herinneren? Nog niet lang geleden. Hè? Want nu zit hij dus ongelooflijk weer te zeuren tegen de PVV. Maar nog niet zo lang geleden, toen zat hij aan de telefoon. Weet je nog? Bij dat debat, na de val van het kabinet, zat hij gelijk aan de telefoon met Wilders. Ja, ja, of hij al bezig was met een motie van wantrouwen. En zo ja, of je het even wilde opsturen naar hem. Ja, want dan zouden zij het waarschijnlijk gaan steunen. Kan je dat nog herinneren? Ja, mes in de rug van Rutte. Ja. Paternotte, dat is het mannetje. En nu zit hij die VVD aan te vallen. Omdat ze gewoon een keer normaal met de PVV willen samenwerken. Daar zeg! Ja, dan ben je toch echt een huichelaar. Vrienden, een vuile huichelaar. En dan komen gelijk die woorden en die zinnen in mijn hoofd van die legendarische zangeres René de Haan. Ja, en wij zingen met z'n allen uit volle borst. Ja, en elk woord is gemeend natuurlijk. Vuile huichelaar, pak jij je koffer maar en verdwijn voorgoed uit mijn leven. Ja, vuile huichelaar, da-di-da-da-da-da.